Nou, je ziet heel duidelijk, groot dossier, heleboel verklaringen afgelegd, heel veel technische ondersteuning. Maar vandaag is echt de dag dat het onderzoek eigenlijk plaatsvindt. Zie je heel duidelijk aan de rechters. Het verhoor, de feiten, 3 uur lang, best pittig. Dat is zeker pittig. Ik denk dat het voor iedereen pittig is. Op dit moment is er dan even een schorsing. Maar ja, sommige dingen moeten echt in detail, ook chronologisch, zag je heel duidelijk, moet in detail goed naar voren komen. Ja, want wat mij bij Bigelix opviel, hoe die 2 fietsen die hij dan oppakt en in een berm zet, ja, daar wordt heel lang over discussieerd, hoe praat. Ja, dat kwam op mij inderdaad over. Wat is de bedoeling geweest van de verdachte? Wanneer kunnen we vaststellen dat hij al een bedoeling had of niet? En dan zie je vragen, eerste instantie, waar gaat het over? Maar toch heel belangrijk om te weten. Ja, want de rechter wil weten natuurlijk van, heeft hij dit betocht of is dit in de opwelling gebeurd? Ja, dat klopt. Dat zijn toch dingen waar toch nog wel vragen over zijn, ondanks de verklaringen die zijn afgelegd. En je ziet het ook, het menselijk geheugen. De ene keer wel iets herinneren, andere keer niet. Is dat waar? Is dat niet waar? Allemaal dingen waar je nog verder op wil onderzoeken. Ja. Je bent een advocaat, je hebt een heel soort vertochten heel wel verdedigen. Wat mij opvoelt is, hij weet hem wel te herinneren, al die acties, de handelingen, maar de gedachte erachter net. Ja, en dat is heel gevaarlijk. Daar zijn we toch leken in om daar meteen een oordeel over te geven. Deskundigen zouden daar wel een oordeel over kunnen geven, maar het menselijk brein is wel, zit complex in elkaar. Ja. En wat mij verder opvoelt, is dat de rechter vragen van, ja, en hoe reageerde Marianne? Wat weer naar acties, wat het ze zijn? Weet hij niks. Nee, dat klopt. En dat zou heel goed kunnen. Zoals hij het zegt, dat verdrongen is, dat hij die niet meer heeft. Dat kan alle kanten op gaan. Wij als leken kunnen daar niks over zeggen.